De Salzburger Festspielen is een van de, misschien wel het meest belangrijke festival voor klassieke muziek. Hier komen heel veel bekende orkesten, solisten en gezelschappen. Eén daarvan is het Concertgebouworkest uit Amsterdam met klarinetist Arno Pieters, die zijn carrière begonnen is in IJzen bij Harmonie Sainte-Cécile. Ja, hier dus in Salzburg, wat toch, kun je zo zeggen, wel het festival van de klassieke muziek is in de wereld. Ja, dat klopt. Dit is natuurlijk weer geïnitieerd door Herbert van Karajan en weer in volle glorie hersteld. En voor het Concertgebouworkest heb ik vandaag in het vliegtuig gehoord, is het alweer 9 jaar geleden dat we hier geweest zijn. Nou, dat is best lang geleden. Dus dat is wel weer mooi, want ik kan me herinneren in mijn tijd als remplaçant. En in de beginjaren dat ik hier bij het Concertgebouworkest speelde, waar ik nu alweer 21 jaar speel, dat wij hier eigenlijk jaarlijks kwamen, elk jaar. En dat is dus nu alweer een hele tijd geleden. Elk jaar zo vlak na de zomer spelen we wel de grote festivals. Dus morgen gaan we naar Keulen en dan spelen we in het weekend weer 2 concerten in Londen, in de Proms. Ja. En dan volgende week komt even iets langs. Ja. En volgende week gaat de reis verder naar onder andere Luzern en Berlijn. Voor de 2 grote Luzern Festival en het Berlijn Festspiel. En dan zijn we weer even in Amsterdam. Dan gaan we naar Roemenië voor het grote festival in Boekarest. Dan weer terug naar Amsterdam. Heerlen zelfs tussendoor, dacht ik ergens. Kijk. Weet ik niet precies de datum uit mijn hoofd. Ja, dat is elk jaar. Dat is elk jaar. Heel leuk, heel mooi om in mijn eigen provincie te spelen. En dan gaan we naar Azië, Korea en Japan. En dan is het Sinterklaas. Dus jullie zijn wel vaak van honk, zal ik maar zeggen. Hè? Dus veel onderweg, niet 3/4 jaar alleen maar in Amsterdam. Nee, ons orkest is gemiddeld zo'n 40, 50 dagen per jaar echt in het buitenland. Ja. Er worden 115 concerten per jaar gegeven. Ja. En een stuk of 40 daarvan zijn in het buitenland, inderdaad. Ja. Maar ja, je hebt orkesten die gaan nooit op tournee. En je hebt orkesten die maken het nog bonter, zoals in Londen, die zijn 4 maanden per jaar op reis. Maar dat hoeft voor jou ook niet. Ik vind de tournee heel leuk, maar ik vind het thuis ook heel leuk. En je zegt al 21 jaar bij het Concertgebouworkest, ging dat rechtstreeks van de Harmonie van Sainte-Cécile uit IJzen of waren er nog een paar tussenstations? Ja, misschien als je bij Sainte-Cécile speelt, dat je automatisch bij het Concertgebouw kunt beginnen. Hè? Nou, dat zou mooi zijn. Nou, ik kan wel vertellen, Sainte-Cécile, dat blijft het mooiste orkest van de wereld. Alleen maar vanwege de warmte en alles wat het mij gegeven heeft. Het begin, de opleiding, de eerste stappen in het samen muziek maken, de hele leerschool. Maar ook de vrienden en vriendinnen die je daaraan overhoudt. Ja. Dus dat blijft altijd een mooie, een bijzondere plek in je hart houden. En dan kom je ook elk jaar even voor terug naar Limburg? Als het even kan wel, ja. En als ik ook kan meespelen, dan doe ik dat ook heel graag. Ja. Lukt niet altijd met deze agenda. Nee. Maar ja, het Concertgebouworkest is voor een beroepsmuzikus natuurlijk de Olympus. En ik ben heel blij en trots dat ik nog steeds mag meespelen. Ja, maar hoe ging die overstap? Oh ja, daar dacht je over. Die overstap, nou ja, je moet natuurlijk gewoon auditie doen. Ja. En ik zat eerst op het conservatorium in Maastricht, bij Jan Kober. Ging daarna naar het conservatorium van Amsterdam, bij George Peterson. En toen kwam ik bij de radio, het Radio Symfonieorkest. Daar heb ik 1,5 jaar gespeeld. En toen ging een van mijn docenten met pensioen, Willem van der Vuurst. En daar kwam dus proefspel, auditie. En dat heb ik samen met een heleboel andere kandidaten gedaan. Ja. En ik ben eruit gekomen. Kijk, en daar heb je nooit spijt van gehad? Ik heb er geen spijt van gehad, nee. Jullie repeteerden net en dadelijk komt het echte concert Mahler 5. Ja, daar zijn jullie sowieso bekend om eigenlijk. Hè? Niet als enige, maar ik bedoel het Concertgebouworkest en Mahler 5. Ja, dat is wel een match.
Dat klopt, ja. Dat is natuurlijk een traditie die al ver in de jaren 70 met de kerstmatinees wereldwijd begonnen is. Maar ja, de relatie met Gustav Mahlers muziek is al sinds mensenheugenis. Mahler noemde Amsterdam zijn tweede thuis, omdat hij voelde, ja, hier word ik echt begrepen. En dus die band met zijn muziek, dat is wel iets wat, dat is altijd geweest en dat zal ook wel altijd blijven, denk ik. En ik zag, je hebt 3 klarinetten bij. Hè? Ik heb op dit moment... Voor mij lijken ze op elkaar, maar... Ja, nou, ik denk voor de buitenstander inderdaad, ze zijn allemaal zwart en ze hebben zilveren kleppen. Maar ze zijn, ik heb er dus 4 mee. Ik heb er 3 nodig voor deze Mahler. Een bes, een A en een D-klarinet. En die staan keurig netjes in de partituur voorgeschreven. En wij zijn over het algemeen vrij trouw aan de dingen die componisten voorschrijven. Dus daar houden we ons netjes aan. Ja. Heb je overigens wel iets gehad, ik neem het aan, dat je roots liggen bij de harmonie, in IJsden in dit geval, maar sowieso Limburgse blaasmuziek, helpt dat wel als je verderop wil in de muziekwereld? Zeker weten. Kijk, elk niveau, amateurniveau, professioneel niveau, is meegenomen. Dat is het eerste. En of je nou bij de lokale Joekskapel speelt, of harmonieorkest, of fanfare, dat is toch, op welk niveau ook, moet je samenwerken. Je moet samenspelen. Je moet op een ander letten. Soms moet je het voortouw nemen, soms moet je wegwezen, soms moet je steunen, soms moet je alleen maar een wolkje van geluid maken om iemand anders op te laten drijven, nou, enzovoort, enzovoort. En alles wat je in die harmonie, in die lokale orkesten leert, dat neem je allemaal mee. En een van de voordelen is dat bij de harmonie, je hebt in principe natuurlijk maar 1 repetitie in de week, maar je speelt wel heel veel stukken. En soms ook vaak kort van tevoren. Sommige stukken repeteer je in de treuren, maar sommige liggen ook, nou, dames en heren, volgende week is er iets bijgekomen. Oh. En als jong manneke leer je daarvan, zoals wij dat noemen, lezen. Dus a prima vista dat je iets voor je neus krijgt en spelen. En bij ons bij het orkest liggen de programma's meestal 1,5 jaar van tevoren vast, 2 jaar van tevoren, 3 jaar van tevoren. Dus je weet precies wat je moet doen. Maar soms komt er een andere dirigent, want er is een zieke en er moet toch 1 stuk van het programma af, er komt iets anders bij. En de partijen komen eraan. Ja, dan zal je toch, ondanks dat je al veel gespeeld hebt, zal je toch weer even opnieuw moeten lezen. Ja. En dan is de ervaring die je vanuit je dorp hebt meegekregen toch wel mooi meegenomen. Dan kun je nog ver komen. Ja, ik denk het wel. Ja, het is allemaal ervaring en dat stop je allemaal in je zak.